Naar de Finse hoofdstad Helsinki bracht Finnair in de voorbije dagen, zowel uit Europa als bijvoorbeeld uit Japan en de Verenigde Staten, tal van schaatsende dames en hun ploegleiders. Omdat hier op een natuurijsbaan midden in de stad de wereldkampioenschappen hardrijden werden gehouden. Er was niet zo bijster veel belangstelling. Maar de Nederlandse ploeg kan in ieder geval altijd rekenen op een handjevol supporters. Die ditmaal vooral geïnteresseerd waren in de prestaties van Atje Keulen-Deelstra. Zij moest hier de vorig jaar in West Allis gewonnen wereldtitel verdedigen. Op de 500 meter klauwde ze op de binnenbaan al snel naar een voorsprong. Wetend dat ze een kleine 10 seconden later, na de wissel aan de overzijde van de baan, het nadeel van de buitenbocht zou krijgen. Het leek erop dat Atje een veilige voorsprong had opgebouwd toen ze met zeer snelle slagen die laatste bocht doorging. Haar Finse tegenstandster Tula Vilkas was nog in de verste verte niet te bekennen. Maar de Finse buitte het voordeel van de binnenbocht perfect uit. En toen moest Atje nog al haar krachten inspannen om de rit te winnen. Haar tijd van 47,3 seconden was goed voor een zevende plaats die nog alle kansen bood. Maar s'avonds op de 1500 meter gebeurde het drama. Een kapotte schaats maakte dat Atje niet verder kon. En terwijl Ludmila Titova alleen de race voortzette, verliet een gedesillusioneerde Atje Keulen-Deelstra de baan. Voor haar was de kampioenstrijd, waarop ze zich een heel jaar had voorbereid, voorbij. Want alle protesten werden afgewezen. Op de tweede dag was er nog één Nederlandse rijdster overgebleven, die de Russische suprematie misschien toch nog zou kunnen doorbreken. En dat was Steen Keizer. Maar dan moest ze op de 3 kilometer wel 14 seconden sneller rijden dan Nina Statkevic, die in Leningrad al Europees kampioene was geworden. De Russin nam echter in deze race geen enkel risico en begon in zo'n hoog tempo dat Steen Keizer alles moest geven om haar bij te houden. Het werd tussen de sterk rijdende Steen en Nina Statkevic een schitterend duel dat de toeschouwers van begin tot eind geboeid hield. Pas in de laatste van de ruim 7 ronden kon Steen Keizer door een zeer sterke eindsprint haar Russische tegenstandster voorbij lopen. Maar Statkevic wist het verschil met Steen beperkt te houden tot 1/17 seconde. Steens overwinning op de 3 kilometer en 2 tweede plaatsen op de 1000 en de 1500 meter waren samen voldoende voor de zilveren medaille. De wereldtitel was voor de 26-jarige Nina Statkevic. En brons voor haar landgenote Ludmila Titova.